De bouw van het decor is zowat. Is het worden wat jou betocht hier? Het is worden zoals het betocht is. Het is helemaal goed. Ik ben zeer tevreden. De meesten van de bouwploeg die zijn al 15 weken aan de gang. Ze zijn aan het kazinmeisje en aan het meubelsmeisje geweest al 15 weken. Van de weekend ben de man van de ABS Steigerbouw, hem met onder leiding van Bram, die binnen iedere hele week aan het bouwen. En ja, het gaat geweldig goed. Wie er nou neert van jou zeggen dat hier misschien een beetje oorskind? Nou ja, er binnen natuurlijk altijd lietse strubbelinkjes, want er zeggen eigenlijk vind ik dat net mooi of ik vind dat net mooi. Er staat nog een grauwe lantaarnpeel, die staat hier in het party, komt er hopelijk nog bij. Maar voor de rest hebben we net een soort wanklanken en we hebben elkaar de kop nog net inslaan, dus het gaat fantastisch. Het is wel een heel troszichtig decor. Dat is kijk wat de bedoeling is, want het stik speelt in het nou en in het verliezen. En die tijden die gaan eigenlijk terug elkaar heen. Dus daarom hebben we het eigenlijk heel open laten. Dus zo dingen van nou. En ze binnen op het plein aan het huisteren. En daarom komen die oude tijden eigenlijk weer boven. Het is eigenlijk geschiedenis en het heden terug elkaar vervlochten en een heel luchtig decor. Het decor van Salomon bestaat voor een groot deel uit steigermateriaal. Hoeveel materiaal ligt hier nou? Een gewicht plus minus 25 ton. Dat zijn allemaal staanders, liggers in allerlei maten. Ik heb hele grote stukken gezien, maar ook hele kleine stukjes. Maar ja, dat is het mooie ervan. Het was in verschillende maten. Dus dan heb je van iedere soort heb je van alles nodig. Was het nou een uitdaging om dit te maken? Uitdaging, dit is allemaal standaard. Alleen dat de muziektent, dat is een wat anders. Wie dat bedacht heeft, dat hebben wij netjes opgelost. Het is eigenlijk gewoon ons dagelijks werk dit. Wij doen niet anders. Liefst de hoge kerktorens vind ik veel mooier. Nou, dat is een uitdaging. Ieder is nooit een toren gelijk.